zit in de zomer van 2011. Welk jaar de dagen weet ik niet. En ik weet niet wie je bent. Misschien komt dit op je weg met de wind. Een argeloze voorbijganger die dit ergens gewoon vindt. Misschien een scholier in een museum en lees je dit netjes geprint. Misschien is dit brandstof voor je vuurtje. Misschien ben je mijn kind. Misschien een geschiedenisles waar je over de val van het Westerse Rijk leest. Hoe dan ook, bij deze een schets van onze tijdgeest. Kijk mee in Nederland, dat wordt overrompeld door welvaart. Maar toch is de gelukkige man hier zelf zeldzaam. Iedereen werkt voor de staat en slechts 2% gaat over de geldkraan. Het is een rare wereld hier, al zeg ik het zelf ja. Hier wil iedereen zijn als Amerikanen, dus er wordt ijverig gespaard. De tv is een nieuwe religie, bijna non-stop kijkt men ernaar. Als volwaardige consument is hier koop zondag heilig verklaard. Ouderen moeten wegkwijnen, met 65 jaar is men rijp en bejaard. Vele ondervoeden, die na een regen van wrok en woede nog steeds dorst voeden. Terwijl wij hier met schoon water onze wc's doorspoelen. Schoonheidsidealen zijn net zo scheef als het systeem op losse schroeven. We kunnen de honger oplossen met al dat eten dat we hier toch niet hoeven. En afslanken mag ook wel in dit McDonald's landje. Big Burger King verslaafd als soldaat uit de drugs in oorlogslanden. Als rijkste land zijn we te panisch om vluchtelingen op te vangen. Zelfs de Dalai Lama komt beter zijn koffers pakken. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu en ik schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu en ik schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Het is lastig iemand te vinden die geen voetbal volgt. En weinig weten waar Afrika ligt, en geven alleen om groen en sport. Voetballers worden voor een paar miljoen verkocht. De kijkcijfers en reclames bereiken een goed record. Oversext de tv-zenders voor de kids die leren over worteltjesoep. Lezen alleen ondertiteling van actiefilms in plaats van een rapport of een boek. Eerst in de islam, xenofobie, what up en een moslim op de stoep. 10 jaar geleden was het grootste probleem in dit land nog hondenpoep. Hier is iedereen met het uitzoeken van een nieuwe telefoon bezig. Of iemand cool is, kan je aan de luxe van iemands horloge lezen. Kids van net over de 7 die voor de spiegel staan en naar de laatste mode leven. Spuiten zichzelf om het parfum en zijn met zichzelf nooit tevreden. Terwijl een foute bakkier met fraude bedriegen nog meer goud verdient. Luistert half Nederland naar techno en dirty house muziek. Men valt spontaan flauw als men Nick, Simon, Jan Smit of Frans Bauer ziet. Islamofoob, terwijl men wel graag van dunne met knoflooksaus geniet. En over die toekomstige koningin laten we ook graag ons oordeel varen. Hier checkt men elkaars uiterlijk net zo vaak als de roddelbladen. Meelevend met een soap Noordeinde waarvoor we jaarlijks 2000 ton betalen. Hier kregen troonopvolgers macht omdat ze simpelweg zo geboren waren. Banken gingen failliet, terwijl de eigen staat zelf nu pijnlijk wordt belaagd. En in Afrika sterven de kids, maar ik word boos als mijn trein weer wordt vertraagd. En of ik bang ben of het systeem instort? Nee, je krijgt waar je om vraagt. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu met een schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu met een schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu met een schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Dit is mijn brief aan de toekomst. Ik schrijf het nu met een schets uit het verleden. Ik weet niet of het ooit nog goed komt, maar voel je vrij om het te lezen. Do you understand the future you're about to create? Are you willing to see entire civilizations wiped out? Can somebody tell me what kind of a world we live in?